Stanvaste radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. Come on! Stanvaste Radio. Je bent op weg naar een spoedvergadering? Spoedmeeting? Ja, ik ga straks naar de spoedmeeting toe. Wat voor meeting is het? Is het kabinet gevallen of zo? Nee. Het is een interne meeting. Interne politieke meeting van A20. Ik wil het met je hebben over de meest besproken man van deze week. Minister van Financiën Gilmore Hoefdraad. Wat is er aan de hand? Jij bent jurist, je weet hoe de rechterlijke macht werkt. Wat is er nu aan de hand met meneer Hoefdraad? Wat zegt PG allemaal? Nou, de PG heeft namelijk de in staat van beschuldigingsstelling van de minister Hoefdraad gevorderd bij de Nationale Assemblée, omdat hij verdachte is bij het plegen van misdrijven. En als de grondwet bepaalt dat alvorens de procureur-generaal de opsporing en vervolging kan starten, dat er moet worden beslist over de in staat van beschuldigingsstelling door de Nationale Assemblée. En wat houdt dat? In staat van beschuldiging stellen? Klinkt simpel hoor, maar misschien heeft het nog juridisch meer uitleg nodig. Wat betekent dat precies? Nou, een van de gevolgen daarvan is dat de minister uit de functie wordt geschorst zodat het onderzoek kan aanvangen. Dat is één. En tweede is dat in staat van beschuldigingsstelling gaat het namelijk om dat wanneer politieke ambtsdragers bij de uitoefening van hun functie misdrijven hebben gepleegd, dat het parlement dan het moet beslissen om hem in die toestand te stellen dat hij dus in staat van beschuldiging is, waardoor hij uit zijn functie wordt geschorst en het onderzoek voortgang kan vinden, het politioneel onderzoek. Ik ken landen, of althans ik heb in landen gewoon waar misdrijf gewoon iets van de rechterlijke macht is en niet van politiek. Misdrijf is misdrijf, toch? Is niet zo in Suriname? Nee, een misdrijf is een misdrijf, maar het gaat hierbij om de hoedanigheid waarin die misdrijf is aangegaan. Deze misdrijven, althans minister Hoefdraad wordt ervan beschuldigd dat hij die misdrijven heeft gepleegd in de hoedanigheid van zijn functie. En die hoedanigheid brengt met zich mee dat je dan het hoogste college van staat, dat is het parlement, dan zal moeten vragen om hem in staat van beschuldiging te stellen, zodat hij uit die functie wordt geschorst en het onderzoek verder plaats kan vinden. Dus in Suriname is de rechterlijke macht niet bevoegd om iemand rechtstreeks te verdachten of aan te klagen? Nee, de grondwet bepaalt dat zo. Ja, dat eerst via de politiek moet gaan. Ja, via de politiek. De Nationale Assemblée moet beslissen om hem in staat van beschuldiging te stellen. Nou, dan denk ik, als je genoeg vrienden hebt in de Nationale Assemblée, dan kan men gewoon de hand boven het hoofd houden. Dat is inderdaad zo. Dus daarom, wij van A20 hebben ook in de pers aangegeven dat we een dringend beroep doen op de volksvertegenwoordigers. Dat ze hun taak ter hand nemen en op basis van wet en recht beslissen hierover. Omdat het niet zo kan zijn dat de PG nu strafrechtelijke stappen wil ondernemen tegen minister Hoefdraad en dat dan vervolgens de Nationale Assemblée daarop op ongefundeerde gronden negatief beslist. Natuurlijk moeten we de beslissing afwachten, maar wij doen in elk geval een dringend beroep op onze volksvertegenwoordigers om zich ook als echte vertegenwoordigers van het volk te gedragen. We hebben de afgelopen tijd het tegendeel weliswaar gezien met verschillende wetgevingsproducten, zoals de valutawet, wet uitzonderingstoestand in verband met COVID-19, waarbij die wetgevingsproducten onvoldoende draagvlak hadden en de hele samenleving negatief heeft geadviseerd daarover en men de zaken toch heeft doorgedrukt. Dus het is hun laatste kans om te tonen dat ze daadwerkelijke volksvertegenwoordigers zijn. Je kent de inborst van deze DNA, de Nationale Assemblée. Je weet hoe ze in elkaar steken. Wat kunnen wij verwachten? Nou, dus ik spreek de hoop uit dat men een laatste keer, want kijk, de zittingstermijn van het parlement eindigt na 5 jaar. En dat zou dus op 25 mei moeten zijn. Dus ik hoop van harte dat men met hun geweten
een besluit zal nemen hierover. Maar terecht zegt u, we kennen de inborst van de mensen. Althans, wanneer we kijken naar het verleden, de afgelopen ontwikkelingen, dan hoop ik niet dat die verwachting van mij te vergeefs zal zijn. Je verwacht is dat ze hun werk doen en meneer Hoefdraad in staat van beschuldiging stellen. Ja, want als we kijken naar die vordering van de procureur-generaal, is een lijvig document wat is opgestuurd naar het parlement, dan moet in elk geval de opsporing plaatsvinden, omdat bij het strafrecht gaat het om onder andere waarheidsvinding. Wat heeft zich voltrokken? Heeft die verdachte daadwerkelijk die strafbare feiten waarvan hij wordt verdacht gepleegd? En we moeten op die vragen antwoorden hebben. Want het gaat onder andere om zaken verband houdende met hetgeen waarvoor ex-governor Robert van Tricht ook verdacht wordt en nu op dit moment vervolgd wordt. En dan gaat het om behoorlijke benadeling van de staat. En die vragen moeten worden beantwoord door de rechter. Als jurist heb je vrienden in die branche, in het vak. Hè? En u kent het dossier. Waarvan wordt deze meneer beschuldigd, meneer Hoefdraad? Wat zijn de beschuldigingen? Hij wordt beschuldigd, één momentje, hij wordt beschuldigd van iets meer dan 10 strafbare feiten. 10? Onder andere het overtreden van de bankwet. Het medeplegen van de strafbare feiten in het kader van de overtreding van de bankwet. Ook wordt hij verdacht van het overtreden van artikel 13 van de anticorruptiewet. Waarbij hij dus zijn functie zou hebben misbruikt om de staat te benadelen. En nog andere gerelateerde feiten. Maar in elk geval is de strekking daarvan het handelen in strijd met de bankwet, het handelen in strijd met de anticorruptiewet en handelen in strijd met het wetboek van strafrecht, namelijk onder andere het alleen of in samenwerking met anderen plegen van dergelijke misdrijven. Ik ken het verhaal van een kat met 9 levens, maar ik heb nog nooit gehoord van een kat met 10 levens. Dus die man gaat hangen. Dat moeten wij afwachten. Dus dat zegt u. Kijk, de bedoeling is, hij is verdachte. Dus we weten dat pas wanneer het proces is afgerond. Dus ik kan daarover geen uitspraak doen. Naar mijn mening moet de zaak gewoon worden onderzocht door de politie, zoals de politie dat zou doen in elke andere zaak. Moet de waarheid naar boven komen, zodat wij weten op welke wijze is omgesprongen met onze staatsmiddelen. Worst case scenario voor A20 is dat die man vrijuit gaat. Wat kan er dan nog gebeuren als de assemblee 26 plus zeggen van ja, wij beschermen hem. Hij heeft voor Suriname gewerkt en niet voor privé dingen. Dus hoe verder? Wat kan er dan gebeuren? Kijk, precies om deze reden is het belangrijk dat men A20 moet ondersteunen. A20 gaat voor dienstbaar leiderschap. Waarbij leiders competent moeten zijn en een karakter moeten hebben om hun functie uit te oefenen. 1. En 2. De wet zal gelden voor iedereen zonder aanzien des persoon. Dat betekent dat wanneer A20 regeerverantwoordelijkheid verkrijgt, dat wij alsnog de zaak in werking zullen stellen. Want de wet in staat van beschuldigingsstelling geldt ook voor gewezen ambtsdragers. Okay, dus als men daar nu niet toe wilt overgaan, zou die mogelijkheid er nog bestaan. Als minister Hoefdraad niet meer binnen deze zittingstermijn minister is, omdat de zittingstermijn voorbij is na de verkiezing, dan kan het ook nog zo zijn dat de vervolging voorgang kan vinden wanneer hij een gewezen minister is. Dus wij geloven dat wet en recht moet gelden. Gewoon voor iedereen zonder aanzien des persoon, voor de kleine man en meer nog voor de grote man. Want die grote mannen daar, die moeten als voorbeeld dienen voor de hele samenleving. En ik vind het echt een nationale en internationale schande dat het vooraanstaande politici zo in aanraking komen met de politie. Terwijl wij als Surinaams volk gewoon een fijn, respectabel volk zijn. Dus wij hopen dat de regering, of althans het volk, ons mandaat zou willen geven om te komen tot een nieuwe wind. Want dat is nu gewoon noodzakelijk.
Maar het belangrijkste is dat meneer Hoefdraad vervolgd kan worden, ook na zijn ambtsperiode. Dus dit is wel oké. Dus als er nu niet zou gebeuren, dan is het gewoon uitstel van executie, zegt u. Ja. Oké. Heel veel succes met jouw campagne. En hoe loopt het? Het loopt echt heel erg goed. Het is hartverwarmend. Ik kan u vertellen dat een alternatief 2020 in alle 10 kiesdistricten meedoen. En dat is echt bijzonder, want als u nagaat dat de enige partijen die dat doen zijn NDP, VHP en alternatief 2020. Dus het gaat heel erg goed. De mensen ontvangen de boodschap ook goed. We zijn overal in het veld, in alle 10 kiesdistricten. En men is gewoon moe, we zijn het gewoon zat over hoe het beleid nu leidt tot de achteruitgang van A20. Sorry, van Suriname. En wij zijn ready voor iets anders. Voor een nieuwe wind van rechtvaardigheid. Ik hoor ook vaak dat er iets NDP's-achtig kleeft bij A20. Nee, ik kan dat direct ontkennen. Dat is absoluut niet waar. Men heeft vaker gezegd dat wij een verlengstuk zijn van A20, maar dat is helemaal niet waar. Wij werken van NDP, ja, sorry. Ik hoor mezelf dubbel aan die telefoon, dus vandaar. Maakt niet uit. Je komt wel goed over hier. Gelukkig. Men zegt vaak dat wij een verlengstuk zijn van NDP, maar dat is absoluut niet waar. Wij werken niet samen met de NDP en wij zullen ook na de verkiezing niet samenwerken met de NDP. Het wanbeleid dat gevoerd is de afgelopen periode. En ook als we kijken naar de wijze waarop leiderschap wordt uitgeoefend, dan kan je niet spreken van dienstbaar leiderschap. En wij gaan voor een technisch kabinet. Waarbij er geen sprake zal zijn van partijpolitiek, patronagepolitiek enzovoort. En het is van tevoren al reëel dat niet realiseerbaar zal zijn met de NDP. Dus wij werken niet samen met de NDP na de verkiezing. En zij ook geen verlengstuk van de NDP, absoluut niet. Oké, en dat zeg je met de hand op de Bijbel? Ja. Oké, ik ga je bedanken, Serena. Dank voor je tijd en heel veel plezier en succes met jouw campagne. Hartelijk dank. Fijne middag verder. Juriste Serena SZ van Alternatief 2020, ook afgekort als A20. Stanvaste radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. Come on! Stanvaste Radio.